Hoe zorg je ervoor dat klanten niet naar de concurrent gaan? 2 verschillende ondernemers vertellen hoe zij aan klantenbinding werken. Ja. Zeg Puk, jij biedt abonnementen aan voor het huren van duurzame kinderkleding. Hoe zorg jij voor tevreden klanten? Ik vind persoonlijk contact echt heel erg belangrijk om dat met de klanten te hebben. Dus doordat ze vaak wisselen naar een maat groter, is dat contact er ook. En dat gaat dan vaak per mail of via app. En daarbij probeer ik eigenlijk ook altijd gewoon een handgeschreven kaartje erbij te doen. En bij een kraamcadeau doe ik van die houten huisjes met de naam van het pasgeboren kindje erop. Het is iets meer werk, maar het wordt echt heel leuk ontvangen. Super tof dat je dat doet. Martijn, jij levert warmte. Op welke wijze behoud jij tevreden klanten? Tevreden klant is niet voldoende, dat is geen fan. Dus wij moeten die verwachting overtreffen. Het is aan de monteurs, aan onze goede gasten en onze goede vrouwtjes eigenlijk om die verwachting te overtreffen. En dat doen wij op heel veel verschillende manieren. Door onze werkplek schoon achter te laten, door een maand naar de hand terug te komen, kijken of alles in orde is. En 20 jaar lang zonder moeite, zonder pijn, echt klaarstaan voor de mensen. Nou, dat klinkt goed. En wat is dan belangrijk bij deze vorm van klantenbinding? Het is gewoon ontzettend belangrijk om de doelgroep heel erg goed te begrijpen. Dat je gewoon inspeelt op een probleem of een frustratie van je doelgroep. Dat je met die communicatie ook echt probeert die doelgroep te bereiken. Vooral in de beginfase heb ik daar heel veel tijd voor vrijgemaakt. Ik heb de moeite genomen om daar langs te gaan en echt gewoon een uur een gesprek te hebben met die klanten. En gewoon echt te leren begrijpen zeg maar, wat zij belangrijk vinden en ook daar bepaalde patronen in te vinden. Ik heb heel veel zelfstudie gedaan aan mezelf. En ik ben erachter gekomen dat ik ontzettend blij word van blije mensen rond mij heen. Een blije medewerker zorgt ook voor blije fans. Als er 's morgens een jongen aan de deur staat en die heeft er zin in en die wil het oplossen en die denkt met de fans mee, daar word ik enorm gelukkig van. Ah, fans zijn dus klanten. Maar waarom zijn die fans zo belangrijk? Een fan is iemand die op een verjaardag binnenkomt en zelf begint over het bedrijf of over de werkzaamheden die we gedaan hebben. Een klant moet je er altijd om vragen. Oké, en Puk, heb jij nog een tip? Mijn tip zou zijn, probeer ook echt out of the box te denken. Ik vind persoonlijk klantcontact heel belangrijk. Dus net zoals appen ga ik eigenlijk soms ook langs bij klanten om een pakketje af te geven. Dit is ook weer een mooie manier om even een persoonlijk contact te hebben met de klanten. Soms zie je het kleintje ook nog eventjes, vind ik ook altijd wel leuk. En je krijgt dan toch weer input of feedback op je concept. En dat klinkt allemaal heel simpel, maar toch wordt het heel vaak niet gedaan. Als wij in het dorp rondrijden en mensen krijgen een fijn gevoel als ze onze bussen zien, dan is het grote doel van ons bedrijf al gelukt. Benieuwd naar meer mogelijkheden voor klantenbinding? Kijk op kvk.nl/klantenbinding.